Hey, leuk dat je er weer bent en welkom bij weer een nieuwe video. Het is inmiddels al volgens mij anderhalve week geleden dat ik een video heb gemaakt. Ik kreeg van jullie ook allemaal al berichtjes waar dat de nieuwe video's zouden blijven. En ja, ik heb het al vaker gezegd, ik probeer mezelf niet aan een heel strak schema te houden. Want ja, als het dan een keer niet lukt of er komt wat tussen, ja, dan kan het gewoon niet. En dat was dus afgelopen week. Ik had een mega drukke week en het is er gewoon niet van gekomen om een video te maken. Stond uiteraard wel gewoon op de planning. En zodra ik daar weer tijd voor zou hebben, dan was dit het eerste wat ik zou gaan doen. Dus bij deze, vandaag had ik eindelijk weer tijd. En ik had ook echt weer zin om een leuke nail art te gaan maken. Dus doe alvast je duimpje omhoog als je blij bent dat er weer een video is. Dit is de nail art die ik ook al een hele tijd op mijn to-do lijstje had. En deze is geïnspireerd door een nail art. Ik ga hem meteen laten zien. Ik wil zeggen, hij lijkt er niet helemaal op. Maar ik denk wel toch dat je kan zien dat dat de inspiratie was. Dat is de nail art van Dime Nails. Dat zie je hierboven op Instagram. Ik had deze foto al een hele tijd geleden opgeslagen. En ik vond dit zo'n mooie nail art. Ik ben zelf helemaal weg van marble nagels en een beetje, ja, dit soort dingen. Dit vind ik gewoon echt geweldig. Als ik dit voorbij zie komen, dan word ik echt helemaal enthousiast. Ik vind dit zo mooi. Dus ik wilde die ook eigenlijk wel na gaan maken. Ik had geen idee hoe zij dit had gemaakt. Ik had dus deze foto opgeslagen en zij heeft verschillende foto's gemaakt of geplaatst van deze nail art. Maar zij geeft ook cursussen. Volgens mij, oh, hier staat het, Californië. Zij komt uit Amerika. En zij geeft ook allerlei cursussen en nail art trainingen. En ja, daar moet je gewoon voor betalen natuurlijk, logisch. Maar ja, dan is het natuurlijk een beetje not done als ik aan haar ga vragen, goh, hoe heb je deze nail art gemaakt? Heb ik niet gedaan, ik heb het niet gevraagd, want ik dacht, ja, dan gaat ze natuurlijk zeggen, dan moet je mijn workshop maar volgen of mijn training. Dus ik ben gewoon zelf lekker een beetje gaan experimenteren om een beetje dat effect te gaan krijgen. Ik heb dus ook echt geen idee hoe ze deze nail art heeft gemaakt en met welke producten en zo. Dus ik ben gewoon zelf gaan experimenteren en dit is het geworden. En voor deze nail art heb ik allemaal producten gebruikt van Lucente volgens mij een heleboel. Nog een paar flakes van Loveness. Maar alle producten die ik in deze video laat zien zijn verkrijgbaar via LS Cosmetics. En een link van die webshop staat onder de video. En dan wil ik nog eventjes iets aan jullie laten zien. Die foto ga ik er ook even bij zoeken. Ik heb namelijk laatst een challenge geplaatst. Even kijken of ik de foto kan vinden. Deze. Ik zei op Instagram dat ik een challenge zou doen met ja, dit design. Dus dat je dit als inspiratie kon gebruiken. Heb ik super veel leuke reacties op gekregen. Ik ben ook heel benieuwd wie en hoeveel dames dat hier aan mee gaan doen. En ik wil het hier dus ook nog een keertje vermelden. Dus mocht je zin hebben om mee te doen. De nail arts gaan we zondag online zetten. Het is vandaag donderdag. Dus ik hoop dat deze video vandaag ook online komt. Dus dan heb je nog een paar dagen. Het maakt helemaal niet uit als je geen nagelstylist bent. Of geen ervaring hebt met nail arts. Maakt ook niet uit welke merken of producten je gebruikt. Dit is de inspiratie. Kijk gewoon wat je ervan kan maken. Het mag op je eigen nagels. Het mag bij klanten, vriendinnen. Je kan het op een voorbeeld nageltje doen. Je kan één nagel doen of vijf nagels. Je mag het helemaal zelf weten. Dus ik zou het super leuk vinden als je meedoet. Dit is het design. Dit is de inspiratie. Ik heb mijn nail art al klaar. Hij ligt hier al. En die zullen jullie dus zondag zien. Er komt ook een video van online. En ik ga ook die dag alle nail arts delen. Dus als je me tagt op Instagram, dus in je story of in je post, dan kan ik het allemaal delen. Let er wel op. Ik weet niet of ik het kan zien als je een afgesloten account hebt. Dan zie ik waarschijnlijk niet je nail arts voorbij komen of je tags. Dus daar moet je misschien even rekening mee houden. Maar alles wat ik voorbij zie komen, dat ga ik zeker delen. Maar goed, nu gaan we verder met de video. Dit is dus de nail art die ik vandaag ga maken. Ik heb hier alvast het voorbeeldnageltje. Allereerst ga ik daar een witte gelpolish op doen. Dit is de witte van Lucente. Dat is White Magic. Gewoon een witte. En je kan natuurlijk ook andere merken gebruiken. Ik pak nu toevallig deze. Deze kleuren vond ik wel heel erg mooi. Want op dat voorbeeldje zag ik ook dat er vooral wat blauw, paars, een beetje roze en groen in zat. Dus ik dacht, dat wil ik gewoon gaan namaken. Ik breng nu één laagje van de witte gelpolish aan. Deze hard ik uit in de lamp. En voor deze nail art gebruik ik dus een heleboel verschillende kleuren. Ik heb hier nog mijn paletje liggen. Ik ga gewoon even alle kleuren laten zien. Die felgroene, die heb ik hier liggen. Dat is Who You Gonna Call? Ghostbusters. Tenminste, ik neem aan dat het daarvan is. Daar moet ik meteen aan denken. Dan heb ik die paarse, een hele donkerpaarse. Dat is Harvest Moon. Daarvan breng ik nog een klein beetje aan. Even een kloddertje erbij. Hele mooie kleur.
Dan heb ik die blauwe, dat is deze, dat is Breakfast Club. Die felle roze, echt neonroze, heel mooi. Carrot and Watermelon. Dan heb ik die wat lila kleur, een beetje paars lila, dat is Lazy Sundays. Dan heb ik hier die zachte roze, dat was Let Them Eat Cake. Dan heb ik zwart, dat is Black Magic. Doe ik nog een klein beetje van bij. Die heb ik zo meteen nodig. En tot slot ook nog de witte. Nou, je ziet dat ik die hier al behoorlijk gebruikt heb. Ik breng nog even een klein kloddertje erbij aan. Even een nieuw fris wit kloddertje. Want die heb je zo meteen wat meer nodig. De andere kleur heb ik echt minimaal nodig. Dat ga ik je nu laten zien. En deze nail art is ook weer echt heel erg opgebouwd in laagjes. Dat ga ik je gewoon proberen te laten zien. Het eerste laagje ziet er echt niet uit. Want ik was zelf zomaar een beetje aan het experimenteren. En een beetje verschillende technieken aan het uitproberen. En toen dacht ik echt, oh my god, dit gaat helemaal mislukken. Ik ga je gewoon precies laten zien hoe ik het heb gedaan. Hoe meer ik er had gedaan, hoe meer handigheid er ik erin kreeg. Maar ik ben dus vooral begonnen met dat roze. Ik heb trouwens één laagje van dat wit aangebracht. Dat hou ik gewoon zo. Want er komen nog zoveel kleuren overheen. Dus je hoeft niet per se twee laagjes aan te brengen. Nou, ik breng hier gewoon een vlek aan van dat roze. Oh, ik smeer het ook meteen op mijn vinger. Ik gebruik trouwens het G1 penseel van Essente. Ik heb er daar meerdere van. Ik heb er ook eentje die ik alleen maar gebruik voor glitters. Maar deze gebruik ik eigenlijk altijd voor de gels. Dus als ik een beetje van dit soort dingen wil doen. Ik ben trouwens echt gek op marble nail art. Dat weten jullie waarschijnlijk wel. En ook niet iedereen vindt dit leuk. Misschien niet iedereen vindt dit design mooi trouwens. Hoor. Dat vergat ik volgens mij net te zeggen. Ik vind dit dus echt geweldig. Als ik dit voorbij zie komen vind ik zo mooi. Maar bijvoorbeeld mijn zus die houdt absoluut niet van dat marble. Dus als ik haar nagels wil doen. Dan opper ik wel eens het idee van zullen we een marble doen. En dan eigenlijk zegt ze altijd nee dat vind ik echt niet leuk. Dus ik weet dat niet iedereen daarvan houdt. Dus ik ben heel benieuwd wie van jullie houdt er van marble. Ik ben ook gek op stempel nail art, dat weten jullie ook wel. Maar ja, ik vind dit soort marbles gewoon super leuk. Even kijken. Nou ja, je ziet dat dit er gewoon niet uitziet. Dus ik breng echt gewoon allemaal verschillende kleuren aan. En ik probeer dus een beetje hier in het midden te concentreren met dat roze, paars en blauw. En dan naar de uiteinde en naar de bovenkant toe wil ik het wat donkerder hebben. Dat was op dat voorbeeldje ook. Ik ga het gewoon nog een keer laten zien. Kijk, ze had hier aan de bovenkant wat meer van dat donker. Ja, ik denk dat het zwart is of donkerpaars. Hier ook. Niet overal hoor. Maar ja, ik vond dat wel een mooi effect geven. Krijg je echt een beetje dat diepte erin. Dus dat doe ik hier gewoon ook. Dus ik breng hier wat van dat paars aan. En nu zit het allemaal nog niet mooi in elkaar geblend. Maar daar heb ik zo meteen een trucje voor. Dat wordt helemaal mooi. Dus het gaat er nu vooral om dat je gewoon de verschillende kleuren aanbrengt. En je denkt op dit moment misschien, oh my god, dit gaat echt mislukken. Of je klant denkt dit waarschijnlijk. Het is echt grappig als je dit bij je klant zou doen en ze willen deze nail art. En je zegt zo, klaar. Ja, kijk, je ziet wel dat dit het ongeveer zou kunnen gaan worden. Maar het is het nog lang niet. Dus, ik zit alles onder te smeren. Dit ga ik wel nu uitharden in de lamp. Je denkt misschien, we moeten dat gaan marbelen. Dit wordt gewoon de basis. Dit ga ik nu zo uitharden in de lamp. Extra kleur die we zo meteen trouwens nodig hebben, dat is Angelique van Essente ook. En dat is die beetje doorschijnende witte kleur, die milky kleur. Heb ik al vaker gebruikt, ook bij Marble Nail Art. Die gaan we zo meteen gebruiken, nu nog niet. Maar dat is echt de kleur die je echt wel nodig hebt. Qua andere kleuren maakt het niet zoveel uit. Dat kun je allemaal een beetje mixen en matchen wat je zelf mooi vindt. Maar zo'n kleur heb je echt nodig. Want dat maakt het echt helemaal af. Dan krijg je echt dat mooie effect. Verder natuurlijk ook de flakes. Die ga ik nu aanbrengen. En dat zijn Red, Green en Blue Violet van Loveness, de Magic Flakes. Als jij een andere flake hebt, kan natuurlijk ook. Ik vind deze zelf eigenlijk nog het allermooiste. Dit is die Red, Green. Die is echt super glanzend. En die ga ik nu over die nagel aandeppen. Dus ik breng die gewoon willekeurig aan op de nagel. Ik vind het altijd mooi. En zeker bij een marble is het altijd heel mooi om van die flakes aan te brengen. Want dan krijg je echt die mooie glanseffecten zo op de nagel. En die diepte erin. Dus dit dep ik gewoon zo een beetje aan. Kijk even wat je mooi vindt. Dan ga ik hier overheen. Het volgende. Ga ik ook nog een foliegel aanbrengen. Want ik wil ook nog een klein beetje folie aanbrengen. En dan weet ik niet
of zij hier folie heeft gebruikt, maar dat lijkt er wel op. Beetje dat groenige hier en hier in die hoek. Het lijkt wel een beetje op folie en hier ook dat goud. Ik weet het niet zeker, maar ik ga het in ieder geval wel doen. Ik dacht dat dat er wel mooi bij zou zijn. Dus ik pak de folie gel van Le Scente. Die breng ik aan over de hele nagel. En daar blijven zo meteen die folies dan heel goed in plakken. Soms blijven de folies ook wel eens op de gelpolish plakken. Dat moet je gewoon even uitproberen. Maar ik heb ook heel vaak dat dat niet zo is. Dat het niet goed blijft plakken. Dus ik breng het liefst gewoon een foliegel aan. Die hard ik uit in de lamp. En dan kan ik hier zo meteen de folies overheen aanbrengen. Ik heb hier een aantal verschillende folies. Een beetje dat roze, paarsige en een groene. En ik heb hier ook nog zo'n... dit lijkt gewoon een doorschijnende. Maar als je goed kijkt... Dan zie je echt zo'n super mooie parelmoer glans. Dus die ga ik ook nog aanbrengen. Ik heb deze echt super super klein verkruimeld. Dus als je die heel goed opfrummelt. Dan krijg je echt heel veel van die scheurtjes erin. En dan krijg je maar hele kleine stukjes van die folie op de nagel. En dat wilde ik. Want als je dat niet doet. Dan heb je de kans dat er echt zo'n grote vlek komt. En dan, dan bedekt dat natuurlijk weer al die kleuren. Dus ik heb hem gewoon heel goed opgefrummeld. En dan, als je hem dan aanbrengt, kijk, dan zie je echt alleen maar een paar van die hele kleine stukjes. En dat was echt het effect wat ik wilde bereiken. En ook bij die groene, die heb ik ook heel goed opgefrummeld. Die breng ik ook nog hier en daar een beetje aan. Zo. En je ziet dat die flakes ook al best wel groen kleuren. Dus op zich hoefde je die groene folie er niet per se bij te doen. Nu ga ik toch nog eventjes ook die glansfolie eroverheen doen. Dat zie je nu echt bijna niet. Ik denk op de camera helemaal niet. Ja, misschien wel. Maar die geeft echt een hele mooie parelmoerglans. Dus die breng ik er gewoon nog even extra bij aan. Zo. En dit is natuurlijk ook heel mooi bij van die rose quartz nagels bijvoorbeeld. Maar ik wilde nu expres wat meer van die fellere kleuren doen. Volgens mij heb ik zo'n marble eigenlijk nog nooit gemaakt. Nu is dit in principe goed zo. En nu wil ik daar die Angelique over aanbrengen. En dan ga je al zien dat het een heel ander effect wordt. Kijk, op zich zie je al wel dat dit het gaat worden. Maar de kleuren zijn hier nog iets te hard. En met die Angelique eroverheen, dan smelt het gewoon helemaal samen. Ja, ik vind het altijd zo'n mooi effect geven. Ook die flakes en die folies worden nog mooier. Dus deze breng ik er nu één laagje overheen aan. Nou, dit vind ik al helemaal mooi. Maar hij is uiteraard nog niet af. Er komen nog een paar nieuwe laagjes overheen. Dus dat ga ik je zo laten zien. Deze hard ik wel even uit in de lamp nu. En dan ben ik zo weer terug. Oké, deze is nu uitgehard in de lamp. Ik breng even die flakes opzij. Nu ga ik er toch nog een keer overheen. Om nog een beetje extra diepte erin te krijgen. Nog een beetje meer kleurverschil. Ik wil vooral een beetje aan de onderkant wat meer van dat donkere hebben. En dan kun je gewoon alleen die donkerpaars aanbrengen. Maar ik heb dus gemerkt als je die wat mengt met dat wit. Dus als je dat paars mengt. Dan krijg je echt een mooiere overloop. En dan krijg je echt een beetje dat marble idee. Dus gewoon een beetje zo nat in nat. Dat geeft dan wel een mooi effect. Eventueel een beetje zwart erbij voor wat extra diepte erin. Zo. Ja, kijk, dit vind ik er al heel mooi uitzien. Dus het is eigenlijk super simpel, hè. Kan bijna niet misgaan. Nou, hierboven ook nog een klein beetje van het paars. En dat meng ik dan ook weer een beetje met dat wit. Dus ik pak gewoon wat wit aan mijn penseel. En daarmee ga ik dan zo door die paarse gel polish. En ik probeer wel hier en daar wat lijntjes te laten. Zo. Eventueel nog een beetje apart met dat witte doorheen. Als je denkt ik heb het te donker gemaakt of het loopt te ver. Dus je moet dat gewoon een beetje op gevoel doen. Kijk even wat je mooi vindt. Zo. Dan wil ik hier in het midden nog een beetje van dat roze. Dat wil ik ook wat meer gemengd hebben. Dus ik breng gewoon zo weer een kloddertje van dat roze aan. En als je dat dan weer met dat wit mengt. Ja, dan krijg je echt een heel leuk effect. Ik kan het niet goed omschrijven. En terwijl ik bezig was dacht ik eerst, oh jeetje, wordt dit wat? Maar zo moet je het gewoon een beetje in elkaar blenden. Even kijken wat je mooi vindt. Dit is trouwens nog niet de laatste stap. Kan natuurlijk wel. Als jij zelf bezig bent en je denkt, ik vind hem prima zo. Dan kun je hem zo meteen zo laten. Maar ik ga zo meteen nog wel
iets meer nog aanbrengen. Ga ik je zo laten zien. Nu hier in deze plaklaag en die natte gelpolish breng ik nog een klein beetje van die flakes aan. Ik heb hier dat potje. Pak ik gewoon even zo. Dus die dep ik erop. Doe het wel voorzichtig, hè, want je gelpolish is nog overal nat. Die gaan we zo meteen uithouden. Maar ik plak dit er ondertussen vast even op. Zo. Dit hard ik nu uit in de lamp. En dan kom ik zo terug met echt de laatste stap. Oké, hier is die. Ik breng er nu nog een keer die Angelique overheen aan. Maar wel gewoon een wat dunner laagje. Dus hij hoeft niet super, super dekkend. Ik breng gewoon een beetje zo van die Angelique eroverheen. Dat het toch weer een beetje in elkaar blendt. En nu ga ik hier voor de laatste keer nog wat kleurtjes in aanbrengen of op aanbrengen. En die ga ik eigenlijk een beetje marbelen. Want ik laat nu die Angelique, die ga ik niet uitharden in de lamp. Dus hij blijft eigenlijk nat. En daar ga ik nu nog een beetje van dat paars met wit in marbelen. En dan krijg je dus echt dat marble effect. Ja, omdat die gelpolish de ondergrond zeg maar nog nat is, blendt het helemaal mooi in elkaar. Dus dat moet je ook weer een klein beetje op gevoel doen. Doe ik aan deze kant ook. Zo. Nog een klein beetje extra wit hierin. Dus ik hoop dat het zo een beetje duidelijk is. Ik ben heel benieuwd wat jullie hiervan vinden. Zoals ik al zei, niet iedereen houdt van marble. Maar ik merk wel altijd als ik bijvoorbeeld een poll doe op Instagram. En ik vraag welke nail art jullie willen zien. Dan komt er echt heel vaak marble naar voren. Terwijl ik dan soms denk, oh, zijn jullie dat nog niet beu? Of vinden jullie dat nog wel leuk? Maar waarschijnlijk zijn er mensen net als ik die ook gewoon gek zijn op marble. Ik vind dat echt heel leuk. Ik vind dat er heel mooi uitzien en ik vind het ook heel leuk om te doen. Want ja, het kan eigenlijk niet fout gaan. Kijk, ik laat het een beetje zo naar beneden lopen. Ik vind het wel mooi als er toch iets meer wit nog bij zit. Dat je wat van die dunnere lijntjes hebt. Dus je kan hier echt eindeloos mee doorgaan. Onthoud wel, less is more soms. Dus hoe meer je eraan gaat zitten, hoe meer dat alles vermengd wordt. Zo. En kijk gewoon, als je tevreden bent, stop je gewoon. En als je nog een bepaalde kleur erbij wilt. Ik vind dit wel echt heel mooi, hoor. Zo. Nou zie ik trouwens dat ik dat roze niet gebruikt heb. Die fellere roze ga ik nog een klein beetje hier doen. Met een beetje wit. Dan komt dat roze ook nog een heel klein beetje terug. Hoeft niet natuurlijk, hè. Zo. En dat groen. Ja, die zie je hier nog een beetje. Ik laat hem zo. Ja, zo vind ik hem eigenlijk wel prima. Kijk, als je hem dan vergelijkt met de andere. Ja, dan past hij er mooi bij. Dit ga ik nu uitharden in de lamp. Daarna komt de topcoat eroverheen. En dan laat ik je het eindresultaat zien. En tadaa, dit is hem geworden. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Ik ben heel benieuwd ook wie van jullie is echt fan van dit soort nail arts en wie absoluut niet. Ik denk dat het echt een love or hate verhaal is. You love it or you hate it. Ja, ik vind dit geweldig. Ik vind dit echt heel erg mooi. En ik weet ook niet of de camera het goed oppakt, hoor. Maar als je echt goed kijkt, dan zie je echt die diepte erin. Die mooie glans. Je ziet die flakes op de ondergrond liggen. En je ziet ook echt wel dat het in laagjes is opgebouwd. Ik vind het echt super mooi. Als je dit nou leuk vond, doe dan zeker je duimpje omhoog. En mocht je deze nail art niet leuk vinden, doe dan toch ook je duimpje maar omhoog. Ik wil je natuurlijk weer heel erg bedanken voor het kijken. Vergeet dus niet zondag mee te doen met de challenge. Je kan op mijn Instagram account kun je alle informatie vinden. Ik zou het super leuk vinden als jullie ook allemaal meedoen. En ik zie jullie zondag dan weer in de nieuwe video.